je nou van de gebonden vrouwelijke energie in de gezonde vrouwelijke energie? In deze video geef ik jou de 7 verschillen van de punten die naar mijn mening het allerbelangrijkste zijn. Misschien zit jij net als ik op de Twinsoul Journey, maar ook als je daar niet op zit, is het nog steeds fijn om steeds te kiezen voor die gezonde vrouwelijke energie. De eerste is het verschil tussen slachtoffer versus verantwoordelijk zijn. Ik krijg best wel wat mailtjes, dat kun je je voorstellen omdat het kanaal steeds meer groeit. Mail me alsjeblieft niet, er is een contactformulier in Twinsoul School met maximaal 300 woorden. Dat hebben we ook expres gedaan, zodat je me niet je hele levensverhaal gaat mailen. Want je kunt je voorstellen met zoveel volgers dat ik dat echt niet allemaal kan lezen. Omdat dan zou ik echt 24, nou dan heb ik 36 uur per dag nodig om die allemaal te kunnen lezen. Dus gebruik het contactformulier, maximaal 300 woorden. En dan mag je me natuurlijk altijd even mailen om te kijken of ik wat voor jou kan betekenen. Maar aan de keuze van de woorden die de schrijvers gebruiken, zie ik al, is deze persoon nog in de slachtofferrol of neemt deze persoon verantwoordelijkheid voor zijn of haar leven. En als je daarvoor verantwoordelijkheid neemt, dan ben je veel dichter bij je union dan als je nog in de slachtofferrol zit. En ik noem het ook wel, ben jij een master manifestator? En daarmee bedoel ik, sta je aan het roer van jouw eigen leven? Schrijf jij de beste reading ever? Als je die video nog niet gezien hebt, kijk die dan, de beste reading ever. Zodat je je niet afhankelijk laat maken van de buitenwereld, van wat anderen zeggen of wat anderen denken. Ook zelfs niet van wat jouw trainingsziel op dit moment zegt, weet of denkt te voelen. Het begint altijd bij jezelf. Dus een betere wereld voor jou creëren in jouw leven begint altijd bij zelfverantwoordelijkheid nemen voor je eigen wensen. En je creëert je leven door te voelen alsof het al zo is en niet door slachtoffer te zijn en leven in het gebrek dat het er nog niet is. De tweede is klagen versus dankbaarheid. Als je in de slachtofferrol zit, dan ben je geneigd om veel te klagen over, ja, maar ik heb geen geld en ik heb geen liefde en dit is er allemaal niet. Terwijl als je dus kiest voor die verantwoordelijkheid nemen voor je eigen leven en al in het gevoel gaan zitten dat alles wat jij wilt, dat je dat al hebt, ook al is dat nog niet zo, dan toon je dankbaarheid. He, dus daarom doen we ook met dat blij schrijven. Als je dat nog niet hebt gedaan, volg dat webinar blij schrijven. Daar leer je hoe belangrijk het is om te zeggen, ik ben zo blij en dankbaar dat. Dus dat je in die dankbaarheid gaat en dat je doet alsof. En dan kun je denken, ja oké, dan doe ik dus alsof ik al heb wat ik niet heb. Maar dat is toch niet zo, dan hou ik mezelf toch voor de gek. Het is inderdaad een vorm van voor jezelf voor de gek houden, totdat het zich in je werkelijkheid afspeelt. Maar je houdt jezelf altijd al voor de gek. Dus ook als jij negatieve gedachten hebt, dan manifesteren die zich. En dan hou je dus ook voor de gek, alleen dan krijg je steeds meer negatieve dingen in je leven. Dus als je toch alles al creëert, hè, als master manifestator, dan kun je net zo goed positief denken. En dat is ook wat ik stimuleer op dit kanaal. Een positieve mindset. Omdat ik weet, heb ervaren. Want ik spreek hier uit ervaring. Hè. Ik heb zelf heel veel negative self-talk gehad. Dus ik heb ook echt in de slachtofferrol gezeten. En ik heb ook echt geklaagd. Dus ja, ik weet dat ik er niet ben gekomen vanuit die gewonde vrouwelijke energie. Maar vanuit de gezonde vrouwelijke energie. Pas toen ik die shift kon maken, kwam ik in een relatie met mijn twinsoul. En ook als je in union wilt blijven, zul je steeds opnieuw moeten kiezen voor die gezonde vrouwelijke energie. Dus als je dan weer terugzakt naar die gewonde vrouwelijke energie, dan zal jouw twinsoul je altijd blijven triggeren. En dat is niet fijn. Dus, en die, jouw mannelijke tweelingziel zal dan ook altijd zijn gewonde mannelijke helft laten zien, terwijl je ook wilt dat diegene in zijn of haar kracht staat. Dus kom alle twee in je kracht. Kies dan in eerste instantie zelf voor de gezonde vrouwelijke energie. En dan geef je ook anderen, inclusief jouw mannelijke tweelingziel, de gelegenheid om ook in zijn of haar gezonde mannelijke energie te gaan stappen. En dan wordt jouw mannelijke energie ook stabieler. De derde is pleasen versus
liefdevol grenzen stellen. Nou, misschien ben jij net als ik een ongelofelijke pleaser, of dat was ik vooral. Terwijl het veel functioneler is, is als je al veel eerder liefdevol grenzen stelt. En dat je elke keer opnieuw die keuze maakt om rustig te blijven en vanuit liefde aan te geven wat het is dat je nodig hebt. In plaats van dat je de bom laat barsten met woede escalaties. Want met escalaties kom je steeds verder van elkaar af te staan. En terwijl met liefdevol grenzen kies je voor de verbinding en kom je steeds dichter bij elkaar. Dan de vierde, bevestiging. Dat je bevestiging nodig hebt van buitenaf versus zelfliefde. En dat je die bevestiging van buiten dus niet nodig hebt omdat je van jezelf zelfverzekerd bent. Op het moment dat jij nog bevestiging nodig hebt van je twinsel om te horen dat hij van jou houdt, dat hij met jou een toekomst wil opbouwen, dat hij voor jou kiest, dan heb je nog niet genoeg voor jezelf gekozen. Dan heb je van jezelf nog niet genoeg prioriteit gemaakt en heb je nog te weinig zelfliefde. En dan raad ik jou echt de zelfliefde webinars in Twinsel School aan. En ook de Happy Oil, om die onder je voeten te doen bij de Ik Ben Gewild meditatie. Dan vijfde, bang zijn om je waarheid uit te spreken versus je waarheid leven. Dus bang zijn om je te openen. Als je nog bang bent om je te openen en om je kwetsbaar te durven opstellen en te laten zien van kijk, dit is hoe ik me voel. Dan ben je nog bang om die ander te verliezen. Dus dat je iets niet zegt omdat je denkt, ja dan vindt diegene mij misschien een sukkel of een zielepiet of een zeurpiet of whatever. En dat je daarom iets niet zegt. Dus dan mag je kiezen voor, nee je mag je waarheid leven, je waarheid uitspreken. En verstop je dan ook niet. Dus als je in Twinsel School bent, mag je je anoniem meedoen. Maar waarom zou je dat doen? Waarom zou je niet gewoon je naam zeggen? Ik vond het eerst ook eng hoor, om met mijn hoofd op YouTube te gaan en met mijn naam. En ik was eerst financieel adviseur. Maar inmiddels ben ik dat al lang niet meer. Ik was dat ook al lang niet meer, want tijdens het regelen van de financiering gaf ik mijn klanten al een meditatie mee om hun problemen met hun ex op te lossen en daar liefde naartoe te sturen. En zodat ze een goed co-ouderschap hadden en dan konden ze goed ondernemen. En dan gingen die mensen ook naar huis en zeiden ze, ja, we zijn zo geholpen en we zijn zo blij. We hadden dit alleen niet verwacht dat we dit ook nog kregen naast ons ondernemingsplan. Nou, als je net zoals ik dat soort dingen doet, dus dat je eigenlijk hele andere dingen doet dan je normale werkzaamheden waarvoor je betaald krijgt, dan weet je dus dat je niet op je missie zit. En inmiddels zit ik dus wel op mijn missie. Dus dat hoort ook bij de gezonde Divine Feminine Energy. Dat je je waarheid durft uit te spreken. Gewoon met je naam erbij. Dat je zegt, dit is hoe ik het zie. En het is oké als iemand anders het anders ziet. Maar dit is hoe ik het zie. Zijn twinsels bedoeld om samen te komen? Ja, dat is hoe ik het zie. Kan een twinsel ook je nichtje of je neefje zijn? Nee, dan is als je daar een goede band mee hebt. Dat je denkt, oh, het is net of jou ook ken. Dan is het een soulmate, een zielsverwant, een zielsconnectie. En dat is wat ik geloof en dat is waar ik voor sta. En iedereen mag dat natuurlijk anders zien. En hoe jij het ook ziet, jij zal in jouw leven altijd bewijzen krijgen dat wat jij denkt waar is. En ik zal in mijn leven altijd bewijzen krijgen dat wat ik denk waar is. Want zo werkt het. Wij zijn altijd onze eigen master manifestator van ons leven. Negatieve zelfpraat versus een positief mental diet. Misschien ken je het wel dat heel veel mensen die liggen aan het eind van de dag in hun bed en denken ze, heb ik dit niet gedaan, ik heb de was niet gedaan, facturen niet betaald, ik heb dat nog niet gedaan. Shit, ik baal van mezelf. Misschien dat het morgen lukt, maar waarschijnlijk niet. Want ja, het gaat gewoon even niet zo lekker en je ligt ook 's nachts nog wakker. Versus een positief mental diet waarin je echt de hele dag je onbewuste gedachten probeert bewust in de gaten te houden. Dat je denkt, nee, dat wil ik helemaal niet creëren. Dit wil ik creëren. Dit is hoe ik me wil voelen. Ik voel me geliefd. Ik voel me gezien. Ik voel me gehoord. Ik ben goed zoals ik ben. Ik doe de dingen goed. Ik hoef niet mijn best te doen. Ik hoef alleen maar te zijn. Ik ben oké. Ik trek positieve dingen aan in mijn leven. Dat is een gezond mental diet op het moment dat je denkt, hoep, ik ga weer even de verkeerde kant op. Dus dat je jezelf liefdevol toespreekt. Dat het altijd goed komt, dat het nu al zo is. En dat je denkt, oh wauw, is het leven niet geweldig? De zon schijnt, de vogels fluiten, ik zie vlinders.
zie duiven. Wauw, ik ben gezegend. Oh, en by the way, mijn twinsel, die staat vandaag waarschijnlijk nog voor de deur. Daar word je al veel blijer van dan van negatieve zelfpraat. En negatieve zelfpraat, dat is dus de ongezonde vrouwelijke energie. En de laatste is dat je jezelf met anderen vergelijkt versus de divine feminine energy. En dat je denkt, woo, I'm the queen of my life of I'm the king of my life voor de mannelijke kijkers. Dus dat je daarin gaat stappen en dat je echt dat omarmt en dat je ook andere divine feminine energies inspireert om ook op te stappen, om ook te gaan stralen. Dat is de bedoeling. 7 jaar geleden ben ik op de Twinsoul Journey gekomen. De eerste 3 jaar wist ik helemaal niet dat ik erop zat en wist ik ook niet van het bestaan af van Twinsouls. Ik werd toen wel door een van mijn soulmates op het pad van essentiële oliën gezet. En dat heeft me heel erg geholpen om mijn emoties in balans te brengen. Dus ik heb dus dat boek ook daarin gelezen en ik heb jarenlang met een ander merk gewerkt. Tot de dag dat ik voelde, daar moet ik mee stoppen. En nog geen 2 maanden later kwam ik in Hongarije, waar ik heel vaak kom, kwam ik een prachtig bedrijf tegen met de hoogste kwaliteit essentiële oliën. Ik heb het alleen recht gekregen voor de Benelux en dat is Infinergy geworden. Die naam kwam ook echt midden in de nacht bij me binnen, Infinergy. En al deze essentiële oliën die kunnen jou dus ondersteunen op jouw reis. Er kwam een diffuser bij, een prachtig mooie kist die ook weer gemaakt is door een Divine Feminine Energy Lady. Dus dit is er allemaal beschikbaar. En ik zal het linkje hier beneden plaatsen. En wil jij meer dan alleen de olie. En wil je ook op die Twinsoul Journey ondersteund worden. En dat je het echt samen doet. Dat ik je elke week webinars geef. Waarin je vragen kunt stellen. Je kunt de opnames terugkijken. Dan raad ik je Twinsoul School aan. En dan krijg je ook de essentiële olie cadeau. Dus hoe leuk is dat. Dat je dan eigenlijk maar heel weinig hoeft te investeren. Om op deze journey verder te komen, want in je eentje is het soms best pittig. Dat weet je zelf ook, en vooral als je in de Dark Night of the Soul zit. Dus ik hoop dat je wat aan deze 7 verschillen hebt gehad. Wij gaan er in Twinsoul School deze week ook dieper op in. Zodat wij elke keer zelf weer opnieuw kiezen voor die gezonde Divine Feminine Energy. Abonneer voor meer video's zoals deze en graag tot de volgende video. Dankjewel. Oh ja, in de PS. Wil jij weten hoe essentiële oliën jou op de Twinsoul Journey kunnen ondersteunen met mijn eigen persoonlijke ervaring en ervaring van anderen? Dan heb ik daar een webinar voor gemaakt en dat kun je gratis volgen in Twinsoul School als je klikt onder Free Subscription. Dat linkje zal ik hier beneden plaatsen. En bij elke Infinity Oil zit een affirmatiekaartje. Met 3 affirmaties, bijvoorbeeld de Steady Oil met White Fur, met zilverspar. Ik ben zo blij en dankbaar dat ik nu in balans ben. Ik voel me stevig, stabiel en geaard. Ik laat meningen van anderen los en leef mijn eigen waarheid. Nou, dit is een voorbeeld van affirmaties. Het zit op een kaartje gemaakt van de afval van paprika en tomaten. Dus echt duurzaam gemaakt met een zacht laminaat. Een laagje, zodat het heel lekker voelt. Dus je wordt alleen al blij van de kaartjes. Alle 42 affirmaties die bij de olie horen zijn ook nog op deze menukaart die je erbij krijgt. Dus dan heb je alle affirmaties voor jouw journey op 1 A4'tje. Nou, dat was het echt voor vandaag. Bye bye!